van mijn collega gehoord, Ja. Gloria Botse van Travasde. Haar vraag was... Komt het op meerdere scholen? Komt het op die voorlichting op Maar meerdere doet u het scholen? interview en dan kunt u liever met de directie. Ik ben slechts de MC. Oh, ik heb er informatief aangegeven. Alle hulp gebruiken. Wat we nu doen, we zien al wat minder frontale aanrijdingen met dodelijke afloop, maar eenzijdige aanrijdingen, bromfietsaanrijdingen met dodelijke afloop is nog steeds. We gaan wel, dit jaar is wel veel minder. We zijn al op 20 minder dan vorig jaar. Dat is een hele grote winst. 20 levens minder is echt een grote. Dat hebben we in jaren gehad. Maar die eenzijdige aanrijdingen zijn verschrikkelijk. Dat hebben we de afgelopen 5 jaar gehad. En hij moet ze eruit gaan halen. Hij snijdt ze uit die voertuigen. En het is verschrikkelijk wat mensen overkomt. Het menselijk leven. Dus dankjewel. We kunnen alle hulp gebruiken. En we gaan het gebruiken. Dus wij volgen bij SSAS al ons personeel dat achter het stuur gaat. Volgt de defensive rijgedragtraining. Maar het publiek heeft dat niet. Dus als we dat op een manier naar de burgers toe kunnen brengen en het verkeer gewoon veilig houden. Dus SSAS is geweest bij ons, we hebben een presentatie gehad. En ik heb gezegd, er moet een pitch zijn sowieso. Mensen als bushouders, die moeten verplicht defensive driving kunnen doen. Dus dat zijn zaken die ik met mijn collega en onderwijs moet doornemen. Om te kijken hoe dat als verplicht deel van het curriculum komt. Om mensen, het is steeds een stapje veiliger. Want SSAS doet zoveel meer. Dat is waar. Ook schietlessen, veiligheid, dat soort dingen. Dankjewel. We zijn nu ook bezig met het ministerie van Arbeid, Leri Fufelivropo, om jongeren dus klaar te stomen om chauffeur te worden in de toeristenbranche, maar ook voor als beveiliger. Ik heb die flyer hier, ik heb het geshared. Yes, geweldig minister. Nee, dus wij als SSAS geloven echt sterk in public-private partnership. En we hebben al jaren een hele goede samenwerking met Corps Brandweer Suriname en waar we kunnen helpen, ondersteunen we. Dit is een geweldig initiatief natuurlijk, Cultuur TV Internationaal, dat ben ik, Raap Engel is mijn naam. Ik heb een snelle vraag voor de minister. Heer minister. Er zijn 2 hier. Voor de minister van Onderwijs. En ook voor de minister van Justitie natuurlijk. En hij neemt me altijd op de korrel, dus hij heeft me weer geraakt nu. Maar goed, u bent nu internationaal in de huiskamers te zien, heer minister. En mijn collega Gloria Botse, die stelde net een vraag. Zij vroeg, worden de ouders ook betrokken? Zijn er andere scholen die zo'n sessie krijgen? Ook zo'n sessie krijgen? Nou, ik heb het in mijn inleidende speech ook al aangegeven dat het niet alleen om leerlingen gaat, maar ook de ouders. Ja. En zeker de link is digitaal. En we leven in een digitale wereld. Dus ik zal zorgen dat die link wordt gedeeld met alle scholen. Het is kort dag. Maar bij digitalisering heb je snelheid. Met 1 druk op de knop kan het bij iedereen zijn. Fantastisch. U tijd vrij kunnen maken dwars door uw drukke agenda heen. Want druk hebt u het. U neemt maatregelen om te voorkomen dat uw ambtenarij, uw personeel, niet dichtslipt. Hoeveel moeite heeft het u gekost om hier aan dit verzoek toe te geven, uw medewerking hier aan te verlenen? Als het gaat om kinderen maak ik me altijd vrij. Hij is altijd kort van stof, direct. Dank u wel, heer minister. Heel veel succes. Nog een laatste verzoek. Het is kersttijd en oud opnieuw. Ik ga alle ministeries af om de ministers de gelegenheid te geven, internationaal, het Surinaams volk, de beste wensen te doen enzovoort. Nu hebt u de gelegenheid als eerste om dat te doen. Nou, ik roep iedereen, waar ook ter wereld, die verbonden is met Suriname, om te werken aan eenheid van onze samenleving. Maar natuurlijk, in de geest van kerst is die eenheid heel erg belangrijk. We gaan straks ook een nieuw jaar in. Dus ik wens iedereen niet alleen veilige en plezierige feestdagen, maar ook een goede start voor het jaar 2026. En dat we samen werken aan de opbouw van ons geliefd land Suriname. Ik dank u vriendelijk en ik wens u natuurlijk hetzelfde toe in het kwadraat. Dank u wel. Dank u. Al dus de minister van Onderwijs, Wetenschappen en meneer Curry, zoals u hem kent. We gaan even naar de minister van Justitie, Juspol. In het traject naar Veilige Suriname
dan heb je meer opties als minister om die veiligheid te kunnen bestellen. Ja. Het is alleen in het Nederlands vanwege korte termijn. We hebben heel veel Braziliaanse kinderen, Spaans sprekende kinderen. Zou het ook een idee zijn om het volgend jaar ook in die talen te kunnen doen? Nou, sowieso moet je het de voertaal is Nederlands. Ja. Dus Nederlands en Sranantongo, dat gaat het zijn. Ik ben totaal niet geïnteresseerd in Spaans en Portugees en andere talen. Omdat de doelgroep, de duizenden kinderen in Suriname, die vuurwerk 100% gaan afsteken als deel van hun cultuur. Dat zijn Surinaamse kinderen. En dan moet het 100% in Nederlands en Sranantongo. Maar wat about de ouders die bijvoorbeeld geen Nederlands spreken? Sranantongo. De voertaal is Nederlands. De volkstaal is Sranantongo. Ik ga me niet bezighouden met Spaans en Portugees. Wel in het kader van bijvoorbeeld vreemdelingenzaken. Wanneer mensen hun verblijf aanvragen, zijn we bezig een traject op te starten. Dat er vertalingen kunnen komen wanneer ze hun stukken moeten indienen. Welke taal wil je hebben bij de beantwoording van je vragen. Ja, en wat Alleen about dat. de inburgeringscursus? Ja, dat heb ik met de president besproken als deel van het bevolkingsbeleid. Moeten we kijken wat het immigratiebeleid is en wat het inburgeringstraject gaat zijn. Omdat wij hier nu enkel en alleen als je je fee betaalt, variërend als je van CARICOM bent $400 tot buitenlander $1000, dat je dan je stukken indient en als het is goed bevonden, zonder een inburgering, krijg je permanent verblijf. Een tijdelijk verblijf, 2 jaar. En dan kan je permanent verblijf aanvragen en na 5 jaar nationaliteit. En er was dus niet getoetst als je je Surinamer voelt. Of zoals in Amerika ken je het volkslied, ken je de deelstaten, ken je de geschiedenis van Amerika. Dat zijn dingen die we in Suriname absoluut niet hebben vastgesteld. Nee, en in Nederland hebben we heel veel fouten gemaakt in de tijd met hun burgerparticipatie en ook met het inburgeren van de vreemdelingen. Daar kunnen wij van leren van hun fouten. Ja, dus ik weet het niet van Nederland, dat kan ik niet zo zeggen. Ik heb toevallig van Amerika doorgenomen, omdat ik een student had die daarin was afgestudeerd. Dus daardoor had ik het traject van daar kunnen volgen, maar van Nederland weet ik niet. Oké. Ja, ik heb ook een vraag natuurlijk, Cultuur TV Internationaal. Heer minister, hebt u zicht op hoeveel mensen Surinamer willen worden? Niet zoveel hoor. Het wordt vaker genoemd, maar het wordt in de praktijk niet zoveel aangevraagd. Wij kunnen alleen toetsen de formele aanvragen. Okay. Daar hebben we nou 2 lijsten. Die zijn ingediend voor naturalisatie, want nationaliteit krijg je in het parlement. Dan heb je 1 lijst met 237 namen en een andere lijst die moet nog worden aangevuld. Het kan dat de vraagstukken zijn dat het traject lang duurt. Het kan zijn dat het traject moeilijk is voor mensen om die aanvraag te doen. Ja. Want wat we zien is dat sommige mensen 30 jaar in Suriname wonen en elke keer 2 jaar verlengen. Oh ja. Maar dan zijn we weer bij wat we net spraken over een taalbarrière misschien. Of dat we hun niet goed hebben geïnformeerd hoe ze die nationaliteit moeten aanvragen. In principe kan je binnen 10 jaar over de Surinaamse nationaliteit beschikken. Maar je kan ook binnen een paar weken over de Surinaamse nationaliteit 10 jaar is een lange tijd, heer Nee, minister. is niet lang, want ik denk dat de gedachte is dat die inburgering in dat traject moet hebben plaatsgevonden. Maar je kan ook trouwen met de Surinamer. Oké. Als je met de Surinamer trouwt, ben je binnen 6 weken Surinamer. Oké. Als een buitenlander trouwt met de Surinamer, dan binnen 6 weken hier ook bij. Buitenlanders, u hoort het allemaal als u Surinamer wilt worden. Zoals ik ook met uw collega gedaan heb, uw collega Curry van Onderwijs, geef ik u ook de gelegenheid. Het is kers en het is straks oud opnieuw. En ik ga alle ministeries af om de ministers de gelegenheid te geven om het volk internationaal toe te spreken, de beste wensen te doen. Bij deze hebt u de gelegenheid. Dit is uw camera. Cultuur TV, dankjewel. Dankjewel voor dit initiatief. Ik wens iedereen veilige feestdagen. Zorg ervoor dat jullie veilig zijn. En zorg ervoor dat jullie vrienden en jullie omgeving ook veilig is. Laten we letten op elkaar, komen met plezier. En laten we vrolijk en veilig het nieuwe jaar tegemoet lopen. Dankjewel. Heer minister, namens de kijkers van Cultuur TV Internationaal wens ik u ook hetzelfde in het kwadraat. Yes, thank you. Cultuur TV, zeker. Goedemorgen aanwezigen. Mag ik u uitnodigen op te staan voor het zingen van het volkslied. God zij met ons Suriname, hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn kroon zijn wij verpand. Werken houden in gedaan.
U mag plaatsnemen. Ik heet welkom de minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, de heer Dirk Currie, de minister van Justitie en Politie, de heer Harish Manohar, de vertegenwoordiger van Fernandes Bakkerij, de heer Marnix Linsgeer, het Korps Brandweer Suriname, de directie van Safety and Security Academy Suriname, mevrouw Schalkwijk en de heer Gilliot, de aanwezige kinderen en begeleiders en de aanwezige pers. Beste kinderen, leraren en genodigden, van harte welkom op dit feestelijk moment. Vandaag presenteren wij iets waar we met z'n allen heel trots op zijn. Ons nieuw vuurwerkvoorlichtingsboekje, speciaal voor kinderen. Vuurwerk hoort bij feest. Het geeft licht, kleur en verwondering. Maar het is ook belangrijk dat iedereen weet hoe je er veilig mee moet omgaan. Met dit boekje willen wij kinderen op een leuke, duidelijke en begrijpelijke manier laten zien hoe je van vuurwerk kunt genieten zonder dat er ongelukken gebeuren. Mag ik uitnodigen de minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, de heer Dirk Currie, voor de openingstoespraak. Mag ik een applaus daarvoor? Goedemorgen. Het protocol is reeds in acht genomen. Dus ik ga gelijk van start en ik wil beginnen wel een speciaal welkom te heten aan de jongeren, want het gaat natuurlijk om jullie. En ik wil beginnen met verantwoordelijkheid. Met dat woord wil ik beginnen. En wat is verantwoordelijk zijn? Verantwoordelijk zijn is dat je zelf oplet wat je doet. En we praten over veiligheid. Dus die veiligheid, en in dit geval heel specifiek vuurwerk, veiligheid. Ja? Iedereen moet zijn eigen verantwoordelijkheid nemen. Dus ook jullie. Ook jullie, hoewel je misschien nog jong bent, toch moet je verantwoordelijk zijn voor alles wat je doet. Maar ik denk dat jullie niet de enige zijn, want de ouderen zijn ook verantwoordelijk als het gaat om het gebruik van vuurwerk. Het is leuk, zoals eerder gezegd, het hoort bij feesten, zoals eerder aangegeven, maar veiligheid gaat boven alles. We praten vandaag heel specifiek over veiligheid in geval van vuurwerk. Maar als je niet van vuurwerk houdt, laat je niet dwingen, want ook dat is je verantwoordelijkheid, laat je niet dwingen om het zelf te gaan aansteken. Want ik zelf steek het niet aan, mijn verredelijk zo. Dus ik laat het aan anderen over en ik blijf op veilige afstand ervan. Dus jij moet zelf kiezen hoe je ermee omgaat. Alles valt onder verantwoordelijkheid. Maar ook een eigen keus maken is ook verantwoordelijkheid. Laat je niet dwingen door anderen hoe je het moet of om erbij te gaan staan of het in een fles te zetten. Nee, dat is echt wel gevaarlijk. Dat heb ik gezien met mijn eigen ogen. Vroeger dat mensen het in flessen stoppen en die hele fles springt uit elkaar met de nodige gevolgen daarbij. Het is een bijzonder moment. Ik wil in ieder geval de organisatie dank zeggen, maar ook in het bijzonder de brandweer. De brandweer is er om branden te blussen en natuurlijk ook voor de veiligheid te zorgen. Maar ik roep jullie op, geef ze ook rustige feestdagen. Toch? Zo laat ze niet uitdrukken wanneer het niet noodzakelijk is. En als ik zeg noodzakelijk is, dat er gevallen van onveilige situaties ontstaan door vuurwerk. Want door vuurwerk kunnen ook branden ontstaan. Dus veiligheid gaat niet alleen maar om je eigen veiligheid,
maar ook de consequenties van het gebruik van vuurwerk is heel erg belangrijk. Dat je bewust bent dat het afschieten van vuurwerk heel nadelige consequenties kan hebben als het niet op een veilige manier plaatsvindt. En jullie zijn hier met een hele relatief kleine groep als het gaat om schoolgaanden. Dus wat je vandaag hier hoort, deel het met iedereen waar je op school zit. Met je leerkrachten, maar ook met je medestudenten op school. Wat je hebt geleerd, want ik ga ervan uit dat het delen van kennis, dat betekent dat die kennis alleen maar meer wordt. Het komt bij meerdere mensen terecht. En dat, terwijl praten we aan brede, gaan we allemaal een stukje brood eten. Maar als het gaat om kennis delen, wordt het alleen maar meer. En het is belangrijk als het gaat om veiligheid. Ja, het begint bij jezelf. Maar je moet natuurlijk ook opletten dat je medestudenten ook veilig zijn. Maar ook je ouders, je broertjes, je zusjes, je familie, dat die veilig is. En neem die verantwoordelijkheid niet alleen voor jezelf, maar voor al je geliefden. We gaan richting eind van het jaar. We gaan richting feestdagen. Dus ik wil jullie gelijk hele plezierige feestdagen toewensen. Maar laat het veilige feestdagen zijn. En laat het een veilige wisseling van het jaar zijn. Ja, je mag vuurwerk schieten. Het brengt plezier in het geheel. Maar zorg dat het allemaal heel veilig gebeurt. Niet alleen voor jou, maar voor de hele omgeving waar vuurwerk wordt geschoten. Ik wil jullie bedanken en ik wil jullie verder heel veel leerstof toewensen hier. Geniet van de leerstof, want daardoor word je alleen maar rijker in het leven. Dank je wel. Dank u wel, minister. Wij vervolgen het programma met een toespraak van de minister van Justitie en Politie, de heer Harish Manore. Mag ik een applaus? Dank u wel MC. En laat ik beginnen met de jongens en meisjes van de school hier in de klas. Laten we zeggen dat vandaag hier ook een klas is. Vandaag is een hele mooie dag. Omdat van al die duizenden kinderen in heel Suriname, SSAS heeft gekozen voor jullie om deze veiligheidsboekjes als eerst in ontvangst te mogen nemen. Ik wil als eerst van start gaan om te bedanken en te feliciteren de SSAS met dit initiatief dat ze een informatieboekje hebben gemaakt over de veiligheid. Want veiligheid is niet alleen vuurwerk, het is zoals de minister net even zei, is alles omvatten. Maar specifiek gaat het deze keer over vuurwerk. En ik wil de sponsor direct bedanken, de vertegenwoordiger van Fernandes, meneer Linscheer, meneer Gilliot, mevrouw Schalkwijk. Omdat, zoals jullie in de klas een juffrouw hebben die op jullie let en voor jullie zorgt, dat jullie je lessen kennen. En een directeur hebben die ervoor zorgt dat alles goed gaat op school. Zo hebben deze mensen ervoor gezorgd dat jullie een boekje hebben in de hoop dat jullie het lezen, het doornemen, het doorvertellen en ervoor zorgen dat niemand ongeluk krijgt. Deze minister houdt van bommen. Ik hou van bommen, ik hou van vuurwerk, ik hou van rennen achter vuurwerk. Ik ga sparen om bommen te kopen, dan ga ik pif-paf schieten. En als ik niet genoeg pif-pafs heb, 11 uur 's avonds, ga ik het losmaken om 1-1 te schieten. En vroeger mocht het niet van mijn moeder. Ik heb veel pak slag gehad. Je mag het weten. Ik heb ook van mijn oma pak slag gehad. Vroeger mochten we 2 weken lang vuurwerk schieten. En het was geweldig, want vanaf de eerste dag dat de vakantie begon, had oma je een gulden gegeven, dan ging je pif-paf kopen. Jullie hebben nu allerlei mooie dingen die jullie kunnen gebruiken om te schieten. Straks komen we bij het verhaal van vuurwerk. We hebben een formele speech voorbereid, omdat jullie in een formele setting zijn. Vandaag zijn de jongeren heel belangrijk. Omdat ik heb gezegd, jullie zijn de eerste die dat boekje gaan krijgen, dus jullie zijn focal points. Dus, dames en heren, jongens en meisjes. Vandaag is een prachtige dag om hier samen te zijn. Het is een speciale dag, want we vieren niet alleen een nieuw initiatief, maar ook een veilige en verantwoorde manier om met vuurwerk om te gaan. Zien jullie die grote man daar? Die grote man met die hoed. Dat is meneer Edam. Meneer Edam is de baas van de brandweer.
En als er een brand uitbreekt in heel Suriname, of als er andere problemen zijn, als er aanrijdingen zijn, stuurt hij zijn mensen. 1000 mensen werken onder hem. En hij zorgt ervoor dat we mensen hun levens kunnen redden. En zoals de minister van Onderwijs heeft gezegd, moeten jullie ervoor zorgen dat hij minder werk heeft. Want ook hij wil kerstfeest vieren en ook hij wil naar Bombal kijken met zijn 1000 mensen die overal gaan worden ingezet. Als jullie met vuurwerk gaan spelen, nog zoet des aan zo, maar hoe heeten die dingen? Die pijlen die jullie in de lucht schieten en die kanonnen en die knallers. Ik vind het ook mooi, maar het is gevaarlijk. Want als het op je valt, gaat het in je oog en je wordt blind. Als het in je hand ontploft, ben je vinger kwijt. Elk jaar ontploffen mensen hun handen. Elk jaar verliezen mensen hun ogen. Elk jaar vallen bombes en schieten terug in huizen. En die huizen komen dan in brand te staan. Elk jaar zijn er mensen die te dicht bij bomben staan en het ontploft in hun oor. En ze worden permanent doof aan één oor. Dat is wat elk jaar gebeurt. Dus bomben is leuk, vuurwerk is mooi, maar het is ook gevaarlijk. Dus geven jullie je ouders niet extra werk. En geven jullie meneer Idam geen extra werk. Idam, daar is een grote man. Laat hij niet komen en boos worden op jullie. Oké. Vuurwerk, dames en heren, hoort bij onze traditie als Surinamers. Vooral rond de feestdagen en bij speciale gelegenheden. Maar het is ook belangrijk dat we weten hoe we veilig kunnen genieten zonder dat het gevaarlijk wordt voor onszelf of voor anderen. Daarom heeft SSAS dit boekje ontwikkeld. Een kleurrijk en informatieve gids dat kinderen op een leuke en begrijpelijke manier leert over vuurwerk, de gevaren en hoe je veilig kunt omgaan hiermee. Het doel van dit boekje is niet alleen informatie, maar ook bewustwording creëren. Want kennis is de sleutel tot veilig plezier. Het is van belang dat je weet wat je wel en niet mag afsteken, hoe je jezelf en anderen beschermt en waarom het zo belangrijk is om altijd onder toezicht van een volwassene te staan. Hebben jullie het goed begrepen? Dus ik verwacht van jullie, vooral die groep die hier is, dat je weet wat je wel en niet mag afsteken, hoe je het moet aansteken, hoe je jezelf gaat beschermen en de mensen om je heen. Soms houdt die juffrouw misschien ook die bambel niet goed vast. Dan kan je zeggen, juffrouw heeft die bambel niet goed vastgehouden, want ik heb dat boekje gelezen. En waarom het zo belangrijk is, om het altijd samen met volwassenen te doen. Ik wil nogmaals alle betrokkenen bedanken die hebben geholpen bij het maken van dit boek. Niet alleen de organisatie, maar ook de auteurs, de veiligheidsdeskundigen en vooral de kinderen die hun ideeën en vragen hebben gedeeld. Jullie initiatief maakt dit boekje daarom juist waardevoller. Aan alle kinderen, ik hoop dat jullie dit boekje gaan lezen en veel plezier eraan gaan beleven. En dat jullie altijd veilig zullen zijn, vooral tijdens de feestdagen. De minister van Onderwijs heeft het gezegd, je moet verantwoordelijk zijn voor jezelf en voor de mensen om je heen. Samen kunnen we ervoor zorgen dat vuurwerk een bron van vreugde blijft zonder onnodige ongelukken. Ten slotte is mijn boodschap hier aan jullie dat het ministerie van Justitie en Politie door tussenkomst van de Korps Brandweer Suriname, meneer Idam die daar zit, en het Korps Politie Suriname, dat zijn die mensen die je achterin ziet, het voortouw nemen bij het garanderen van een veilige vuurwerkperiode. Behalve de voorlichting gaan wij streng opletten en streng optreden wanneer iets onveilig gaat worden. En laten wij samen zorgen voor een mooie, veilige en knallende feestperiode. Jullie krijgen vrijdag vakantie. Ik wens jullie een fijne vakantie en alvast fijne feestdagen. Dank u wel. Dank u wel, minister, voor de veiligheidsboodschap in deze. Het officiële moment is aangebroken. Mag ik uitnodigen Gran Giffenielli, zeg ik het goed? Giffenielli? Oh, Giffeniel, sorry. Kom maar naar voren. Estrella. Mag hier plaatsnemen, hier voren. Kijk je naar de zaal. Adassi Shadimeli.
Hele mooie namen, maar ook een beetje moeilijk. Je hoeft niet te leunen aan de muur, je mag je een beetje naar voren. En dan hebben we nog Richard Filercio. Kom maar. Mag ik uitnodigen de vertegenwoordiger van Fernandes Bakkerij, de heer Linsgeer, en de operationeel directeur van SSAS, de heer Giliot, de heer Giliot, voor het overhandigen van de eerste boekjes. Yes. Directeur, u mag blijven staan. Mag ik uitnodigen de begeleiders van de scholen? En de minister van Onderwijs. De kinderen mogen plaatsnemen en de heer Marnix, dank u wel. U mag plaatsnemen. Mag ik uitnodigen de algemeen directeur van SSAS en de ministers. Ja, dankjewel. Namens SSAS, Fernandes Bakkerij en KBS. Ja. Dank u wel. Natuurlijk. Ja. Mag ook tussen ons staan. Oh. Ja. Ja. Eindelijk zien we zijn gezicht dan. Hij is die grote man van de brand. Ja, inderdaad. Deze lange dans allemaal. Nou. Hoe stout is, komt hij en de politie moet alles toewerken. Wat streng. Hij kan zelf schieten. Dank u wel. Mag plaatsnemen. Dan mag meneer Edam blijven staan, want wij gaan dan de overige leerlingen die nog geen boekje hebben vragen om naar voren te komen voor het in ontvangst nemen van hun boekje. Jullie mogen naar voren komen. Dank u wel. De overige leerlingen mogen ook naar voren en de begeleiders voor de groepsfoto. Mag ik de ministers, de directie, de heer Linsgeer en de heer Edam vragen om de groep te joinen? Leerlingen voor.
Is iedereen goed zichtbaar? Lachen, guys. Waar zijn die witte tanden? Dank u wel, u mag plaatsnemen. Ja, toch. Ter afsluiting van het officiële gedeelte deel ik u mede dat het boek ook digitaal verkrijgbaar is. U kunt het downloaden op het boekenportaal van het ministerie van Onderwijs in de tab Publieksvoorlichting. Ik bedank u voor uw participatie en aanwezigheid. De leerlingen zullen nu samen met de begeleiders en de brandweer interactief bezig zijn. Dank u wel. Kijkers en luisteraars, ik denk dat we aan het eind zijn gekomen nu van deze fantastisch initiatief. We zouden graag een van de kinderen aan het woord willen laten, maar zoals de minister al gezegd heeft, omhelst hij dat idee niet, omdat wij niet weten of wij toestemming van de ouders hebben om dat te mogen doen. Achter de camera is collega Chrisju, die voor de beelden gezorgd heeft. Ik ga u bedanken voor het willen kijken en luisteren naar deze editie van de talkshow. Het is niet de talkshow Taknangami, maar van het actualiteitenprogramma Kulturu Actueel. Dank u wel. Dank u wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.